Dames en heren, jongens en meisjes, mijn naam is Peter Drost. Ik ben artistiek leider van Beumer en Drost, een gezelschap wat heel veel in Enschede en in de wijde omgeving heeft gespeeld. We hebben bijvoorbeeld bij jullie Brandweermannen gespeeld, De Man met de Bakkenbaarden, Chuck en Charlene, Erik of het Kleine Sectenboek. Allemaal producties van de makers en die heten Beumer en Drost. Maar deze keer gaan we een hele andere voorstelling spelen. Die komt een week bij jullie in de Kleine Willem te staan en die heet Dick Bos. En wie was Dick Bos? En dat ga ik jullie vertellen. Dick Bos is een stripfiguur, een Nederlands stripfiguur. Het is eigenlijk een beetje de Nederlandse 007, de Nederlandse James Bond. En die boekjes, dat waren hele kleine boekjes. We zullen daar straks even een voorbeeldje van laten zien. Een klein boekje en die kostte 20 cent, 15 cent. En in de 30e jaren, de 40e jaren en 50e jaren van de vorige eeuw werden die getekend, geschreven en van tekst voorzien door Alfred Mazure. En dat is een Haagse cartoonist, een Haagse tekenaar. En het waren hele spannende verhalen, van een reeks van 75 van die kleine deeltjes. En die mocht je op school niet lezen. Hoe kwam dat? Omdat ze elkaar op het gelaat sloegen. Want de James Bond, de Dick Bos, de Nederlandse James Bond, gebruikte natuurlijk geen pistolen, dat kon niet. Hij had jiu-jitsu, volgens mij een Chinese vechtsport. En daar schakelde hij al de booswichten en rapalje. Hij gebruikte oud-Nederlandse woorden. Die schakelde hij daar allemaal mee uit. Dus die boekjes mocht je niet lezen, moest je stiekem doen. Het zijn hele leuke boekjes. Boekjes die nu 20 cent, die toen 20 cent kostten. Die zijn nu soms wel 250 euro waard. Dus het is veel geld geworden. Die voorstelling die is voor de hele familie. Inclusief opa's en oma's. Vooral ook opa's en oma's. Want die hebben die Dick Bos boekjes allemaal gelezen. En jullie vader en moeder waarschijnlijk ook nog wel. Of die weten er in ieder geval wat van. Maar ook al heb je die strips nooit gelezen. We hebben er een razendspannende voorstelling van gemaakt. Een detective. En het is niet alleen toneel. Nee, het is half film, half toneel. Dus je ziet als het ware op het toneel een groot bureau, een tekentafel van Norbert Terschuren, Alfred Mazure, we hebben er een beetje vertaald, hebben we. Die tekent. En wat die tekent, zie je op een groot filmscherm. Dat is eerst het uitzicht van de zolderkamer waar die zit te werken, groot raam in het dak. Maar als hij aan het schrijven gaat, dan verandert het uitzicht in wat hij tekent. Je ziet dus wat hij tekent en wat hij meemaakt. En dan zie je ook die Dick Bos als film en avonturen die ze allemaal meemaken. Dus het is een spannende voorstelling. Je hoeft niks van te weten, van ja, ik heb dat boekje nog nooit gelezen. Helemaal niet nodig, je kunt er gewoon heen. We hebben hem al eens een keer gespeeld, we hebben hem opnieuw gedigitaliseerd. En ik zou je uitnodigen je ouders en je grootouders dus mee te nemen. En wat het leuke is, die Norbert Terschuren is een tekenaar. En wat je nou met tekenaars wel eens hebt van cartoons, die horen... Die held, die ze, want het is een held, hè? Dick Bos is een held. Die horen ze in hun hoofd een beetje commentaar geven op wat die held zou moeten doen. Dus die Norbert Terschuren zit te tekenen, als het ware. En dan zegt die Dick Bos in zijn hoofd, moet ik nog wel weer naar Istanbul. Want het verhaal speelt zich voor een gedeelte af, dit avontuur in Istanbul. En ja, dan zit ik zeker weer in zo'n zolderkamertje, daar kan ik niks mee. Nee, kijk, dit is Istanbul. Dus Dick Bos daagt hem uit om Istanbul spannender te maken dan elke keer in datzelfde hotel, waar hij dan bij een raam naar buiten kijkt en zegt, deze jongens zal ik eens flink aanpakken. Ja, wat je kou. En dan slaat hij ze neer. Dus dat gaan wij, kun je verwachten, bij de voorstelling Dick Bos in De Kleine Willem. Dick Bos, binnenkort in jullie, in jou, in uw theater.